We gaan zaaien komkommers. En die komkommer die gaan we straks enten. Nu moet het zaad van de komkommer moet 4-5 dagen eerder gezaaid worden dan het zaad van de onderstam. Dus dat doen we daarna pas. Ik heb hier een witte komkommer. Dat is weer eens wat anders. En er zitten maar 15 zaden in. Ik zal eerst een zaaibakje vullen met zaaigrond. Zo. Zakje openmaken. Het zijn vrij grote zaden, ik zal ze even laten zien. Het past dat ze niet wegwaaien, het waait een beetje. Zo ziet komkommerzaad eruit. Je kent het wel, want het zit in elke komkommer die je in de winkel koopt. Er zit ook van die zaden. Ik strooi het licht af met een beetje zaaigrond, dat de zaden net bedekt zijn. Etiketje erbij. Om te zorgen dat de grond niet dicht slaat, strooi ik het nu af met wat grof zand, brekerszand of grof kippenzand. En daarna laat ik het bakje optrekken in een schotel met water. Als het water boven is, wordt het zand donker. Dan is het helemaal verzadigd met water, dat is juist heel goed. Weken de zaden ook mooi voor. Voor het kiemen kan ik er dan nog zo'n mooi kapje overheen zetten. 20 tot 25 graden in de vensterbank of in een kastje. Dan kiemen de zaden goed. Ik heb hier de komkommer die ik wil gaan enten. Dat is de white skin. En de witte komkommer, ook wel eens leuk. En de onderstammen die heb ik 4 dagen later gezaaid. Dat zijn deze. En je ziet, als je goed kijkt, dat die nu al dikker beginnen te worden dan de stammen van de komkommers. Dat moet niet, dus ik moet die onderstammen die moet ik wat koeler hebben. En deze moet ik goed door laten groeien, want als ik ga enten moeten ze allebei even dik zijn, ongeveer 4 mm. Maar ik ga ze eerst verspenen. Eentje eraf breken. De mooiste uitzoeken als je wilt verspenen natuurlijk. Kijk, dit is een mooie en er zitten ook hoopwortels aan en flinke plak grond. Die moet je meenemen. En dan kun je hem ook wat dieper zetten. Als het steeltje een beetje lang is geworden, lang uitgegroeid door lichtgebrek, zet je meteen wat dieper. Als je plantjes verspeend hebt, altijd even van onderen water geven, dus even laten optrekken. In een schotel met water. Voor de onderstammen gebruik ik potjes en daar maak ik een knipje uit. Zodat ik me straks niet kan vergissen wat de onderstam is en wat de ent is. Zo, ook een potje vullen. Ook bij de onderstammen. Altijd even op laten trekken. In een schotel met water tot de grond helemaal verzadigd is. Het probleem is dat je moet zorgen dat ze allebei even dik zijn. Dat is niet helemaal gelukt. We gaan toch proberen om de ent te laten slagen. Dat gaat met behulp van dit klemmetje. Een siliconen klemmetje. En dat moet om de stengel. Kijk, en dan kun je zo. Als je het zo beetpakt kun je het openmaken, dan kun je het om de stengel klemmen. We hebben hier de onderstam. En de onderstam die snij ik van onder naar boven, onder 45 graden, door. Zo, dan pak ik een klemmetje. Een klemmetje. Dat zet ik er voor de helft op.
Nu neem ik de komkommer die ik wil enten. Moet ongeveer van gelijke stamdikte zijn. Deze. En dat doe ik precies hetzelfde. Ik snij hem ook 45 graden door. Nu zet ik hem zo in dat klemmetje, dat die wondvlakken zo goed mogelijk tegen elkaar komen. Even roeren. Ja. Een klemmetje houdt de boel vast. Hij gaat nu hard verdampen en er wordt niks aangevoerd, dus je moet de verdamping zoveel mogelijk beperken. Daarom knip ik alvast de helft van het blad af. Ik zet het plantje meteen uit de zon en in een afgesloten kamerkastje. Dit is een kamerkastje. Daar ga ik de geënte komkommers in doen. Op de bodem doe ik eerst een laag zand. En dat zand maak ik nat. Zo, niet te veel. Ietsje te veel. Het moet goed vochtig zijn. Dan gaat er namelijk om het klimaat met 100% relatieve vochtigheid te krijgen. Dan zet je de geënte komkommers erin. Kapje op het kastje, pas precies. De ontluchting dicht doen, alles moet dicht. Niet in de zon, heel belangrijk. Temperatuur 20 tot 25 graden. En absoluut in de schaduw houden. Wel licht, maar in de schaduw. Minstens 5 dagen lang. Dan moeten ze aangegroeid zijn. Of alles hangt slap en dan heb je pech gehad. We hebben zoveel mogelijk schaduw gemaakt, dus wat schotten voor de zon te zetten. Er absoluut geen zon op komt. En ik ga natuurlijk besproeien, hè? Elke dag een paar keer besproeien. Met een nevelspuitje. 100% relatieve vochtigheid. Anders gaan ze slap hangen. En gauw het bakje weer dicht. En die dingen aan de bovenkant, die luchtings... sleuven, ook dicht houden, helemaal dicht. Hier nog een schotje tegen de ochtendzon. De geënte komkommers zijn gelukt. Niet allemaal, moet ik er eerlijk bij vertellen, want het blijkt toch iets moeilijker te zijn dan tomaten. Maar ik heb er een paar. De clipje zit er zelfs nog op. Ik zal het er even afhalen. Het is wel helemaal een stuk dikker geworden, die stengel. Zo, dan hebben we een mooie geënte komkommer en die kan verder uitgroeien.